De regering heeft in 2016 de ontwikkeling en uitvoering van de opleiding Bachelor in Policing uitbesteed aan de Inter-Continental University of the Caribbean International, in kort ICUC. ICUC heeft voor deze opleiding een bedrag geraamd van 5 en 6 miljoen gulden. Op basis van een verzoek van de Staten heeft de Rekenkamer onderzocht of deze uitbesteding voldoet aan de criteria van rechtmatigheid en doelmatigheid. Voor wat betreft de rechtmatigheid hebben we de uitbesteding van de opleiding aan ICUC getoetst aan 20 bepalingen uit diverse wet en regelgeving. Geconcludeerd is dat aan 10 van deze bepalingen niet is voldaan. We hebben vastgesteld dat het tijdelijk landsbesluit ORV in strijd met de regelgevende en uitvoerende bevoegdheden uit de Rijkswet Politie is uitgegeven. Hierdoor heeft het tijdelijk landsbesluit ORV geen wettelijke basis, waardoor al hetgeen geregeld in dit besluit niet geldig is. Dit omvat de mandatering van de minister, de aanwijzing van ORV, het vaststellen van de kwaliteitscriteria, als ook de uitbesteding van de opleiding aan ICUC. Daarnaast blijkt dat er geen bedragen zijn opgenomen in de landsbegroting voor de mogelijke financiering van de kosten van de opleiding. Er afgeweken is van de eis van openbare aanbesteding zonder een vooraf uitgegeven ministeriële beschikking van de minister van Financiën. Er geen programma van eisen is opgesteld door de uitbesteding van de opleiding. Er geen schriftelijke opdracht is verstrekt aan ICUC. Er geen overeenkomst is afgesloten voor de gehele duur van de opleiding. Er geen advies is gevraagd aan de minister van Financiën over het voornemen om de kosten van de opleiding te financieren ten laste van de landsbegroting. Er geen vastlegging is gemaakt in het verslag van de vergadering van de Raad van Ministers dat een minister zich kennelijk heeft onthouden van deelname aan de besluitneming over de opleiding en dat de toenmalige minister van Justitie zonder aanvaardbare gronden afgeweken heeft van het advies van de Commissie Krijgfonds voor de financiering van het eerste jaar van de opleiding. Ten aanzien van de aspect van doelmatigheid blijkt niet dat de regering zich heeft ervan overtuigd dat aan de doelmatigheidscriteria is voldaan. Uit de stukken waarover wij beschikken blijkt namelijk niet dat is nagegaan welke andere instellingen de opleiding ook zouden kunnen ontwikkelen en verzorgen. Een kosten- en kwaliteitsvergelijking is uitgevoerd om de meest voordelige keuze te maken. De kostenraming opgesteld door ICUC beoordeeld is op aanvaardbaarheid. Rekening is gehouden dat ORV ook bezig was met het opzetten van een HBO-politieopleiding. Voorzorgsmaatregelen is genomen om de financiering van de opleiding te garanderen. Geanalyseerd is of er risico bestaat dat gedurende de uitvoering van de opleiding meer kosten kunnen ontstaan. Zorg is gedragen voor het garanderen van de uitvoerbaarheid van de opleiding. De minister is uitgegaan van de opleidingsdoelstellingen die door het KPC zijn geformuleerd en dat de toenmalige minister van Justitie bij het beslissen om het eerste jaar van de opleiding ten laste van het fonds te financieren is nagegaan of er zekerheid bestond over de duurzaamheid van de opleiding. Door deze manier van handelen van de regering komt de Rekenkamer tot de conclusie dat de besluitvorming van de regering bij de uitbesteding van de opleiding over het algemeen niet conform de zorgvuldigheidsnorm van het behoorlijk bestuur heeft plaatsgevonden. Meer over de rechtmatigheid, doelmatigheid en de financiële impact van de uitbesteding van de opleiding kun je verder meer lezen in ons rapport op onze website www.arc.cw.